Kleur bij kleur. De vermeende ordening begint bij onderscheid. Als gesorteerde potloden liggen jij en ik op tafel uitgespreid. De gum van de gevangenschap in het eigen gelijk veegt genadeloos uit wat buiten de lijntjes reikt. En de schaar van het discours sabordeert schaamteloos de saamhorigheid tot de mens op de koude, metalen bladen achterblijft. Maar in een tijd als deze geleid de twijfel en vrees, verlaten machtige vingers voorzichtig het handvat van de schaar, rijken ze naar de oude pritstift die jaren onaangetast in de kast bleef staan. Lege woorden zijn als verharde lijm, ze plakken mensen te vergeefs weer aan elkaar want wat betekent alleen samen pakken wij dit aan, als vergeten is wat er onder wij wordt verstaan? Verwijten verstikte lang het verlangen naar verdraagzaamheid. Vooroordelen vergroten wanneer nabijheid verdwijnt. En de verdeeldheid kan niet verscholen worden achter woorden die over de datum zijn. Doch leidt afstand nu de lijm van het versnipperde? Nooit voor de anderhalve meter zo dichtbij. Maar als het aan ons is, wie zijn wij dan? Is het dan ook aan haar, wiens stem wordt gedempt onder het geluid van de man? Is het dan ook aan hem, wiens stem niet telt, omdat hij moest vluchten uit zijn land? Is het dan nu ook aan hen, wiens huidskleur als reden wordt gezien om te worden afgebrand? Als het aan ons is, is het dan ook aan mij ondanks dat ik ook op meisjes val ik ik zal mijn nagels laten groeien de inkt van het papier krassen tot mijn vingers bloeden tot de definitie van wij niet meer te lezen is in woordenboeken tot de mensen samen een nieuwe betekenis zoeken want genoeg is genoeg en met ongelijkheid neem ik geen genoegen het is aan ons